dat de Nederlandse staat kan tegen 3% ongeveer rente kan die geld lenen. Aruba heeft gezegd, kan je ons niet helpen als jullie op die manier goedkoop aan je geld kunnen komen om dan de herfinanciering tegen dat percentage te doen. Dat is op zichzelf mogelijk, maar wat zien we? In feite wordt Aruba gestraft in de zin van dat ze de dubbele rente 6% moet gaan betalen en ze wordt gestraft. Zo zie ik het en ik zal u uitleggen waarom ik het zo zie. Ze wordt gestraft omdat in feite de Nederlandse regering zegt wij gaan aan jou alleen die 3% aanbieden als je bereid bent om een rijkswet in te stemmen met een rijkswet die ziet op het financieel toezicht. Ik heb daar vragen over gesteld, want zo'n rijkswet, ja, uitgangspunt van statuten, we praten toch over landen, niet zomaar landen waar leningen aan verstrekt worden, maar landen waar we gezamenlijk eigenlijk een familie mee vormen. Die je dus eigenlijk moet helpen. En dat is ook de achtergrond. Het gaat om een COVID-lening. Die hadden ze echt gewoon nodig. En die kunnen ze niet terugbetalen. En dan is het logisch dat de grote broer zegt, oké, dan gaan we je helpen. Maar de grote broer zegt niet, we gaan je helpen. De grote broer zegt, ja, maar er moet eerst nog wat veranderen in je eigen wetgeving. En dat staat haaks op ik zal maar zeggen, de autonomie die toch in een statuut aan de landen wordt toegekend. Aruba heeft gewoon zelf een wettelijke regeling die ziet op het financieel toezicht. En eigenlijk als je daarnaar kijkt, gaat die best ver. Want daar geeft het autonome land Aruba, die geeft aan Nederland een behoorlijke vinger in de pap. Want als je naar die regeling kijkt, dan zie je dat dat de Koninkrijksregering de voorzitter kan aanwijzen. Waar dus Nederland de grootste vinger in de pap heeft. En dat ook Nederland een lid kan aanwijzen. Dus eigenlijk 2 van de 3 leden. Ja, daar heeft eigenlijk, ik zal maar zeggen, Nederland een flinke vinger in de pap gehad. Het is niet mis als je als autonoom land eigenlijk dat gebaar hebt gemaakt. Dat college van toezicht, ik heb daar nog vragen over gesteld en nu en dit is ook bevestigd. Dat functioneert gewoon nog. En de wettelijke regeling, die functioneert ook gewoon nog. En als ik kijk naar artikel 14 in die wettelijke regeling die Aruba zelf gemaakt heeft, dan staat er gewoon in het eerste lid, het college beoordeelt de begroting en de uitvoeringsgegevens van de ministeries van de overonderdelen van de collectieve sector. En dan zie je in het derde lid staan waarop welke aspecten eigenlijk bij die beoordeling gelet moet worden. Nou, dat is een goede regeling. We zien op dit moment in het tweede lid staan iets over het tekort bij de collectieve sector. Daarvan heb ik ook gelezen dat tot 2018 daar iets over geregeld is. En daarna is er in deze landsverordening niks over geregeld. Maar dat betekent niet dat er geen toezicht meer is. Als bestuursrechtjurist zeg ik, nou, als het dus wettelijk ik zal maar zeggen, tekorten niet geregeld zijn. Dat betekent dat dan het college bij de beoordeling of een begroting deugt, zijn eigen normen kan aanhouden en niet gebonden is aan normen die al in de wet zijn vastgelegd. Dus mijn vraag is, als er dus een college is en als er in Aruba zelf een wettelijke regeling is, waarom zegt dan de Nederlandse regering, jij krijgt straf als je niet de Rijkswet accepteert? Maar voorzitter, als ik naar de Rijkswet kijk, dan zie ik dat daar wel inderdaad de begrotingsregels, het financieringstekort en dat soort zaken, dat geregeld is. Maar in het tweede lid van artikel 15, daar kom ik toch een opsomming tegen van, ik geloof iets van 12 detailbepalingen, waar eigenlijk Nederland precies voorschrijft hoe die begroting vorm moet krijgen. Ik kan me heel goed voorstellen dat een autonoom land zegt, ja, maar wij hebben onze eigen, wij schrijven ook Nederland niet voor hoe ze de begroting in elkaar moet zetten. En ook Nederland is op een gegeven moment, terwijl we altijd heel zuinig waren, in één keer minder zuinig geworden. En Nederland weet dat er in Europa regels zijn over schuldenquotes. En dat heel veel landen in Europa zich daar ook niet aan houden. Maar als Aruba zich daar in de ogen van Nederland niet aanhoudt, dan wordt ze gestraft. Ik vind dat zelf niet in orde.
als het zo is dat er in Aruba geen financieel deugdelijk bestuur is, dan kunnen we toch gewoon een statuut erbij pakken. En dan zien we in het statuut dat het vaststellen van een begroting een autonome bevoegdheid is van het land Aruba. We zien vervolgens dat in artikel 43 voor alle landen geldt dat er een eis geldt van deugdelijkheid van bestuur. En we zien vervolgens in artikelen 50 en 51 dat als die eis van deugdelijkheid van bestuur, als die niet wordt nageleefd door een land, dat dan de koninkrijksregering bevoegdheden heeft om maatregelen te treffen. Dus als het zo is dat Nederland vindt dat de huidige regeling die Aruba heeft getroffen voor het financieel toezicht, als het zo is dat Nederland hard kan maken dat die regeling niet getuigt van deugdelijkheid van bestuur, nou, laat dan Nederland dat aantonen en laat die dan de maatregelen treffen die daarvoor in het statuut liggen. Maar zover gaat Nederland niet, omdat ik wel zeker weet dat Nederland begrijpt dat ze dan met de Raad van State een behoorlijke lastige klus krijgen. Wat doet Nederland wel? Toch proberen zijn wil door te drukken. En ik heb hier al eens met de staatssecretaris gestaan, voorzitter, dat ik zei, hoe vernederend is dat voor die eilanden als je op die manier behandeld wordt. Ook nu wordt er niet gezegd tekenen bij het kruisje, maar er wordt gezegd 3%. Ja, wij kunnen geld lenen voor 3%. We zijn je grote broer, maar we gaan die 3% gaan we jou niet doorrekenen. We gaan het verdubbelen, want je doet niet wat wij willen dat je moet doen. Dat is niet in orde. Ik heb tot slot, voorzitter, een aantal vragen voor de staatssecretaris. Als de Staten van Aruba een begroting aannemen die getuigt van ondeugdelijk bestuur, is de staatssecretaris het dan met mij eens dat de koninkrijksregering maatregelen kan nemen als bedoeld in artikelen 50 en 51 van het statuut? Tweede vraag. Is de staatssecretaris met mij eens dat Nederland een flinke vinger in de pap heeft doordat zij 2 van de 3 leden van het college van toezicht aanwijst? En de derde vraag. Is de staatssecretaris met mij eens dat het college nog steeds bevoegd is om op grond van artikel 14 van de Landsverordening Financieel Toezicht van Aruba begrotingen te beoordelen en daarbij eigen deugdelijkheidsnormen kan hanteren als wettelijke begrotingsnormen ontbreken? En tot slot, voorzitter, welk risico wordt nou eigenlijk verminderd als Aruba een rentepercentage wordt opgedrongen dat 2 keer hoger ligt dan de rente die voor Nederland geldt als zij een lening afsluit? Met gezonder verstand zegt, Aruba krijgt het dan alleen maar financieel moeilijker, dus de risico's nemen toe. Ik ben benieuwd, voorzitter, wat de antwoorden van de staatssecretaris zijn. En ik heb met uw welnemen 2 minuten minder gesproken dan ik mocht.